Ja, heren, er zijn ontwikkelingen in het team van de F6, wissel van coaches en ja, het sterrenteam dat leidt eronder. Ik wilde graag jullie mening hierover weten. Nou, wil jij je mening even eens vertellen? Ja, ik ben een beetje boos eigenlijk. Ja, ik ben zeer ontdaan eigenlijk van deze gebeurtenissen. We dachten dat alles zo lekker liep en zo, maar er zijn toch wat interne verwegingen gaande. Het is, volgens mij is het toch zo dat Smit met een T en Smit met een D, dat werkt gewoon niet. Ik denk toch dat ik toch misschien iets met Van Engelen misschien toch wel de coach moet gaan worden. Ja, ja. Ik denk dan op mijn samen beurt met een Koen of zo. Ik denk op mijn beurt weer van, nou ja, maak een DT van. Smit met DT. Ja. Maak jij niet zelf, ik heb het niet. Jij misschien wel. Maar is er een hoop animositeit bij de ouders van de spelers? Ja, Jerry is het uiteindelijk geworden. Ja, volgens mij hadden we toch moeten gaan hockeyen dan of zo. IJshockey, daar heeft hij toch wat meer verstand van. Ja, maar ja, kijk, het is een teamsport ook, ijshockey, dus de teamspirit die zal er wel in komen. Ja, met zo'n klein pukkie, weet het niet. Ja, dat is, ja, ik heb hem vandaag op het veld gezien, ja, ik dacht, ja, Chantal is toch een beetje, ja, die brult meer, maar of, het is misschien een stille coach, hè? Ja, het is meer een mental coach, denk mental, ik. Mental coach. Tio, ja, mental coach, ja. Ted Troost noemen we hem. Ja, Tedje. Ted. Hey, zet dit maar niet uit. Wat zeg je, meneer Van Engelen? Nou ja, volgens mij is het ook gewoon een geldkwestie, hoor. Ik denk dat zij toch hier bij Hillegom, hier vijf bij Hillegom, toch wat meer kan verdienen als toch meer richting bestuur gaat. Gascommissie bijvoorbeeld. Ja, maar er zijn nog maar een wedstrijd of 6, 7 te spelen. Dan denk je toch, vermaak het seizoen even af, hè? Ze hebben geen trouw meer aan de club en ook eigenlijk niet aan het team. Ik vind het toch eigenlijk teleurstellend. Ze spiegelen zich te veel af aan de grote teams. Kijk wat er met PSV en bij Ajax is gebeurd. Dat de coaches onderling midden in het seizoen weer vertrekken. En dat heeft gewoon zijn neerslag op zelfs op de aanbod. Wat ik eerlijk zou denken, dat ze nu een kort de F1 uit. Dat is gewoon... Dat is haar 1-1 is 2, ja. Ja. Van de F6 naar de F1. Ja, ze is wel erg ambitieus, moet ik zeggen. Ja, dat zou best wel kunnen. Je kan best wel eens gelijk hebben. Ze was al mijn dochter een beetje aan het polsen. Net als zij bij de voetbal en zo. Ze zag daar wel potentie. Ja. Het eerste damesteam natuurlijk van 5 jaar heel goed. Kun je dan wel op je konto schrijven als dat zo is? Ja. De Palmares wordt dan groter. De eerste, ja, de F6. De twee wedstrijdjes gaat goed. Je verliest twee wedstrijden en een stuk zo. Ja, ze wil niet geassocieerd worden met een verliezend coach. Nee, volgens mij, we hebben nu net met 2-1 gewonnen. Misschien krabbelt ze nog terug, hè? Ja, ik denk toch dat het grote geld apart speelt. Ik denk dat daar financieel vreselijk aan getrokken wordt. Willen jullie de afscheidende coach nog wat meegeven? Nou ja, dat zeker. Chantal, succes. Meneer Van Engelen? Ja, toch maar succes. En met 2 K's. Met pijn in het hart, succes. En de jammer, nieuwe coach? Jammer. Hebben jullie nog wat tips voor de nieuwe coach? Hij moet zich eerst bewijzen. Dus Chantal heeft het natuurlijk al kunnen doen. Ja. Maar ja, nieuwe coach, ja, Jerry. Hoe heet het zo, hè? Zo gewoon. Toi, toi, toi. Nou, Jerry, succes en dat we kampioen mogen worden. Ja. Dank jullie wel, jongens.